Het evangelie van Jezus Kristus zat Johannes dat beschreven had. Haadstik 8. Maar Jezus ging naar de Olivenberg. De moas betiert werd er alweer in de tempel. Al het volk kwam bij hem, hij ging zitten en leerde harren. Toen kwamen de schriftgeleerden en Fariseeërs met een vrouw, die het op trouwbrek trapjere weer. Die zetten ze in het vermidden en zeiden tegen hem: Master, die vrouw is op het dier betrapen, doet ze omgang hier met een andere man. Nou had Mozes us in de wet opleiden zoeken te stjenigen. Wat zeggen jou daarvan? Dat zeiden ze alleenig om hem erin rennen te laten. Ze wonen wat vinden dat ze hem aanbrengen konden. Maar Jezus boegde hem voorover en schreeuw met de vingers op het groen. Doet ze maar aanhouden met vregen, joeg hem oorijn en zei: Wat van jemmen nog nooit wat verkeerds dien had, met de eerste wijze om een steen op haar te smieten. Toen boegde hem weer voorover en schreeuw op het groen. Doet ze dat jeden, joegen ze haar aan, de ene naar de andere. De artsen het eerst en hij bleef alleen oer met de vrouw die het in de midden stier. Jezus joeg hem oorijn en zei tegen haar: Vrouw, waar binnen ze nou? Had net één jou veroordelen? Ze antwoordde: Net één, Heer. Toen zei Jezus: Dan veroordeel je ik jou ook net. Geen nou maar en dochter mij geen kweerwer. Toen spreekt Jezus haar weer ta met de woorden: Ik ben het ljocht van de wrâld. Die het achter mij aankomt, zal wis net in het zuster omrennen, maar hij zal het ljocht van het leven hebben. De Fariseeërs zeiden tegen hem: Jo getuige van jouzelf, jo getuigenis hield net. Jezus antwoordde haar: Zelfs als ik van mijzelf getuig, dan hield mijn getuigenis dochs wel. Want ik weet waar ik bijkomen ben en waar ik heen gaan. Maar jemme weten net waar ik bijkom of waar ik heen gaan. Jemme oordeel je nevens de schijn. Ik oordeel je net één. En als ik al oordeel je, is mijn oordeel betrouwbaar, want ik sta net alleen. Maar hij die mij stuurt had, is mij. Daar stiert dochs ek in jemme wet beschreven dat het getuigenis van twee mensen geldig is. Ik ben het dit van mijzelf getuig, maar mijn Heit die mij stuurt had, getuigt ek van mij. Toen zeiden ze tegen hem: Waar is die Heit van jou? Jezus antwoordde: Jemme kennen mij net, en mijn Heit lieke men. Als jemme mij konen, zullen jemme mijn Heit erkennen. Die worden spreker bij de schatkamer, doet er in de tempel onderjocht joeg, en net één greep hem, want het wie zijn tiert nog net. Doe spreker harren werd ta: Ik gaan voort, en jemme zullen om mij ziekje, maar jemme zullen in jemme zonden stjerre. Dat ik heen gaan, kunnen jemme net komen. Doe zijn de Joden: Hij zal hem zelfs nog net te kwad doen, dat er zijt dat ik heen gaan, kunnen jemme net komen. Hij zei tegen harren: Jemme jere hieronder thuis, en ik daar boppen. Jemme binnen van deze wrâld, ik ben net van deze wrâld. Zat ik jemme al zei, jemme zullen in jemme zonden stjerre, want als jemme net leeuwen dat ik het ben, zullen jemme in jemme zonden stjerre. Toen zeiden ze tegen hem: Waar binnen jou dan? Jezus zei tegen harren: Het had ommers doch geen doel dat ik met jemme praat. Ik zou vrij wat bijbrengen kennen om jemme te veroordelen. Likwijls, die het mij stuurt had, op hem ken men aan, en enkelt wat ik van hem jet heb, jou ik troch aan de wrâld. Ze begrepen net dat er het mij harren oor zijn Heit hier. Toen zei Jezus tegen harren: Eerst als jemme de menskezoon omheeg stutsen hebben, zullen jemme inzien dat ik het ben, dat ik niet op eigen mannen boert doch, maar dat ik spreek liek als mijn Heit het mij leerd had. Die het mij stuurt had, is mij. Hij had mij net alleen laten, omdat ik altijd doch wat hem niet zin is.
Doordat dat zij begonnen vrij wat mensen in hem te leeuwen. Doe zei Jezus tegen de Joden die in hem leeuwden, als je hem aan mijn woord hadden, binnen je weer leerlingen van mij. Je zullen de weerheid te weten komen en de weerheid zal je vrij maken. Ze zeiden tegen hem, wie binnen van Abrahams sky en wie hebben nooit onder een oor staan. Hoe kunnen jou dan zeggen, je zullen vrij worden? Jezus antwoordde haar, wis weer, ik zeg je, elk die het kweer docht is een slaaf van het kweer. Een slaaf bloedt net eeuwig in hetzelfde huis, een zoon al. Net jeder als dat de zoon je vrij maakt, zullen je weer vrij wezen. Ik weet schoon dat je Abrahams sky binnen, en toch wilde je me van kant meidje, omdat mijn woord je net aan wil. Wat ik schoon heb bij mijn heid, dat zeg ik. Zat doch je ek wat je van je heid jet hebben. Ze joegen hem te antwoord, us heid is Abraham. Jezus zei tegen haar, als je ben van Abraham binnen, doch dan ek zat Abraham dien had. Maar nou wil je me van kant meidje, wilst ik je de weerheid zijn haf, die ik van God jet haf. Soks die Abraham net. Je doch lik als je heid. Ze zeiden tegen hem, wie binnen geen oerwonen ben, wie hebben maar één heid, en dat is God. Jezus zei tegen haar, als God je heid wie, zullen je mij leef hebben, want ik ben van God uitgaan. En zo ben ik hier. Ik ben ommers ek net uit mijzelf komen, maar hij had mij stuurd. Hoe komt het dat je mijn woorden net begrijpen? Omdat je me net verstaan kennen, weet ik het oorhaf. Jemmeheid is de duivel, en jemme willen hetzelfde doen dat die heid van jemme nog doen had. Hij had al van het eerste begin aan een meisje naar west. Hij had hem echt net bij de weerheid, want hij moet niet van de weerheid hebben. Als er liegt, spreekt er naar zijn aard, want hij is een leger en hij had de legen uitvoeren. Maar mij leeuwen je me net, omdat ik de weerheid zis. Waarvan je me kan bewijzen dat ik mis ben. En als ik de weerheid spreek, waarom leeuwen je me dan net? Die Gods ben is, harket naar Gods woorden. Daarom hark je me net, omdat je me geen ben van God binnen. De Joden antwoorden, hebben we net met recht en reden zijn dat jou een Samaritaan binnen, en dat jou een kweergeest in jou hebben? Jezus antwoordde, ik heb geen kweergeest in mij, maar ik eer je mijn heid, en je me ontnemen mij mijn ere. Ik ben net op mijn eigen ere uit, er is een oren die daarop uit is, en dit oordeelt. Wis weer, ik zeg je me, als een meisje hem aan mijn woord houdt, zal er in der eeuwigheid net stjerre. De Joden zeiden tegen hem, nou binnen we er wis van, dat jou een kweergeest in jou hebben. Abraham is stoorn, en de profeten ek, en nou zeggen jou, als een meisje hem aan mijn woord houdt, zal er in der eeuwigheid net stjerre. Steen jou vaak Heger als u heit Abraham, dat een stjerlijk man weer. En de profeten binnen ek stoorn, waar jou jezelfs vooruit? Jezus antwoordde, als ik mijzelf verheerlijkje, had mijn heerlijkheid niet te beschutten. Het is mijn heid die mij verheerlijkt. Dat je me van zeggen, hij is us God. Maar je me kennen hem net. Ik ken hem al. Als ik zei dat ik hem net koe, wie je krijgt zijn leger als je me. Maar ik ken hem al. En ik houd me aan zijn woord. Abraham, jemmeheid, had mij gejubel uitschoen naar mijn dag. En hij had die dag schoen. En daar zo blied om west. Toen zeiden de Joden tegen hem, jou binnen nog geen 50 jaar oud. En jou zoon Abraham schoen hebben? Jezus zei tegen haar, wis weer, ik zeg je me, ik ben, voordat Abraham der kwam. Toen kregen ze stjerren op om hem daarmee te smieten. Maar Jezus waard wijd tussen het volk en verliet de tempel. Haadstik 9.
In het voorbijgaan zag er een man die van Ben af blind west hier. Zijn leerlingen vregen hem: Rabbi, waar had verkeerd die man of zijn ouden, dat er blind te wrâld komen is? Jezus antwoordde: die man had net verkeerd en zijn ouden lieke min, maar sam was Gods werk aan hem aan het ljocht komen. Wie moet het werk doen van hem die het misstuurd had, zolang te dag is. Het wordt nacht, en dan kan net een meer arbeidje. Zolang ik in de wrâld ben ik het ljocht van de wrâld. Doet er dat zijn hier, spuide er op een groen. Hij maakt een slik van het spui en smadde hem dat op een eigen, en zei tegen hem: Gaan henne, en wasch je die in een fever Siloam. Siloam betekent uitstuurt. Hij gang voort en wasch hem, en doet er waarom kwam, goede sjen. Doe zijn de boordlui en de lui die hem vat hier als biddeler kent hienen, is dat die man net die daar altijd ziet te biddelen? Gewoon zijn, hij is het. Oren, nee, hij liekt het er alleen maar op. Maar zelfs zei er: ik ben het al. Doe zijn ze tegen hem: hoe komt het dan dat jou nou sjen kennen? Hij antwoordde: de man die Jezus neemt wordt, had slik maken en het mij op een eigen strutsen en chemie zijn, gaan naar de Siloam en wasch je die. Doe gang ik daarheen en nadat ik mij wasken hier, koe ik in ien en sjen. Ze zeiden tegen hem: waar is die man nou? Hij zei: dat weet ik net. Ze brachten de man die blind was hier bij de Fariseeërs. Het wie namelijk Sabbat, de dag dat Jezus het slik maakte en hem de eigen epene hier. Doe vregen de Fariseeërs hem ek nog eens hoe het kwam dat er nou sjen koe. Hij zei tegen Herren: hij had mij slik op eigen smart. Doe heb ik mij wasken en nou kan ik sjen. Doe zijn een gewoon van de Fariseeërs: die man komt net van God, want hij had hem net aan de Sabbat. Oren zeiden: hoe kan een zondig meisje zulke tekens doen? Ze wienen het lang net meien waar eens. Doe zijn ze werd geen blinde man. Wat zei je van hem? Hij had hij om zijn ljocht in eigen joen. Hij zei: het is een profeet. Maar de Joaden wonen net van hem leeuwen dat er blind was hier en no sjen koe. Eert ze de man zijn aden erbij roppen en harren vregen hienen. Is dit jemme zoon, dat jemme van zeggen dat er van liets ben blind was had? Hoe kan er dan nou sjen? Zijn aden antwoorden: wie weten dat dit uw zoon is en dat er van liets ben blind was had. Maar hoe het komt dat er nou sjen kan, weten we net. En wat hem het ljocht in de eigen joen had, dat weten we lieke min. Vreeg je het hem zelfs. Hij is oud en wie is genoeg om zelfs te vertellen wat hem oorkomen is. Dat zijn zijn ouden om te bang wienen van de Joden. Want de Joden wienen het doel almeien waar eens worden dat elk die het ependelijk verkleren dat hij de Messias weer uit de synagoge gezet worden was. Daarop zijn zijn ouden: hij is oud en wie is genoeg, vreeg je hem zelfs. Doe rapen ze voor de tweede keer de man die blind was hier. Ze zeiden het tegen hem: mast God de ere jaan, wie weet dat die man een zoender is? Doe zei er: of er een zoender is, weet ik niet. Eén ding weet ik: eerst wie ik blind en nou kan ik sjen. Doe zeiden ze tegen hem: wat had er mij die dien? Hoe had er die het ljocht in de eigen joen? Hij antwoordde: dat heb ik jemme al zijn, maar jemme hebben er net naar harken. Waarom willen jemme heel tijd weer hetzelfde jaren? Willen jemme vaak ek leerlingen van hem worden? Ze lek skooiden: do bist een leerling van die man, maar wie binnen leerlingen van Mozes? Wie weten dat God je Mozes prutsen had, maar van hem weten wie net wat erbij komt. De man antwoordde: dat is dan vreemd, dat jemme net weten wat erbij komt en dat wielst er mij het ljocht in de eigen joen had. Wie weten dat God net naar verkeerde mensen harket, maar een die God vreest en zijn wil docht, der harket er naar. In der eeuwigheid had men er net van jet dat immen een die zijn leven lang blind was hier het ljocht in de eigen joen had.
als die man net van God kwam, die er niet dwaan kent. Ze antwoorden, al van lieds ben oant bist du een stuk zonde en zoest du us leren, en ze jagen hem voort. Jezus jedde ervan dat ze hem voortjagen hingen, en doet er hem voen hier, zei leeuwst u in een meisjeszoon? Hij antwoordde, waar is dat dan, Heer? Dan zal ik in hem leeuwen. Jezus zei tegen hem, du hast hem al schoon, die mij die praat, die is het. Hij zei, ik leeuw, Heer, en hij voel voor hem op een knibbelsdel. Jezus zei, om te oordelen ben ik in deze wrâld komen, dat wat net sjoche sjen mij en wat sjen kennen bline worden mij. Gewoon Fariseeërs die bij hem stienen, jedden dat en zeiden tegen hem, binnen wie vaaks ek bline? Jezus zei tegen haren, als je me bline wienen, zoenen je me geen schuld hebben. Nooit je me zeggen dat je me sjen kennen, no bloed je me schuld. Haadstik tsjin. Wis weer, ik zeg je me, die net troch de door tot de skippenkooi inkomt, maar der oors ene wij inklimt, dat is een dief en een rover. Maar die er troch de door inkomt, dat is de hoeder van de skip. Voor hem docht de doorwachter iepen, en de skip jere naar zijn lood. Hij roept zijn eigen skip bij de namen en duwt ze eruit. Wanneer er zijn skip der alle jere uitdrouwen had, gaat er voor haren uit en de skip komen achter hem aan, omdat ze zijn lood kennen. Maar een vreemde nien zullen ze grif net achterna komen. Nee, ze zullen bij hem wegrennen, omdat ze het lood van vreemden net kennen. Maar dat beeld spreekt er te haren, maar ze begrepen net wat er haren zeggen woe. Daarom zei Jezus nog eens, wis weer, ik zeg je me, ik ben de door van de skip. Het binnen alle keren dieven en rovers die voor mij komen binnen, en de skip hebben net naar haar harken. Ik ben de door. Als een troch mij ingeet, zal er behouden worden, en hij zal ingaan en uitgaan en weide vinden. Een dief komt enkel en alleen om te stellen en te slachten en te vernietigen. Ik ben komen dat ze leven en oervloed hebben mij. Ik ben de goede hoeder. De goede hoeder jouwt zijn leven voor de skip. Maar de arbeider die geen echte hoeder is, die geen eigenaar is van de skip, als die de wolf aankomen zocht, naait eruit en let de skip aan haar lot oer. En de wolf skot ze mij en jaagt ze uten waar. Want het is een arbeider en de skip kennen hem net zo volle skelen. Ik ben de goede hoeder. Ik ken mijn skip en mijn skip kennen mij. Liek als de Heit mij ken en ik de Heit ken en ik jou mijn leven voor de skip. Ik heb ook nog horen skip die net in deze kooi jere, die moet ik er ook bij heljen. Ze zullen naar mijn lood jere en dan zal het worden één keppel, maar één hoeder. Daarom had de Heit mij lief, omdat ik mijn leven jou, om het letter waarom te nemen. Net één krijgt het mij aan, maar ik jou het uit mijzelf. Ik heb de volmacht kregen om het te jaan, maar ook om het waarom te nemen. Die opdracht heb ik van mijn Heit mij kregen. Hoe die woorden wienen de Joden het weer lang net eens. Partie van haren zeiden, hij had een kweergeest in hem. Hij is net wies. Waarom hark je me naar hem? Oren zeiden, dat ben geen woorden van iemand die een kweergeest in hem had. Kan een kweergeest dan blinden het ljocht in een eigen jaan? In die tijd werd er in Jeruzalem het tempel-inwijdingsfeest vierd. Het wierd bij winter. En Jezus roen in de tempel om, in de pildergang van Salomo. Doe krongen de Joden om hem heen en zeiden tegen hem, hoe lang zullen jou us nog in spanning houden? Als jou de Messias binnen, zis het us dan plan uit. Jezus antwoordde haren, ik heb het je me al zijn, maar je me leeuwen het net. Alles wat ik doch in namen van mijn Heit, dat pleit het voor mij. Maar je me leeuwen het net,
omdat je net bij mijn skip jere. Mijn skip jere naar mijn lood, en ik ken harren. Ze komen achter mij aan, en ik jou harren het eeuwige leven. Ze zullen in der eeuwigheid net verlend gaan. Net één zal ze mij ontskworren. Wat de Heit miljoen had, is meer waardig als alle doren. En net één kan het mijn Heit ontskworren. Mijn Heit en ik binnen één. Wer kregen de Joaden stjerren op om hem te stjenigen? Jezus joeg harren te houden. Ik heb je zoveel goed zien laten, dat mijn Heit bewerken had. Wat heb ik dan dien dat je me misstjenigen willen? De Joden antwoordden hem, net om wat goeds willen we jou stjenigen, maar om godslastering. Omdat jou, die een meisje binnen, jou zelfs voor God uitjouwen. Jezus antwoordde haren, het stiert toch zo in jemme wet beschreven, ik heb zijn, jemme binnen goden. De schrift neemt deel des goden, dat Gods woord voor ordinere is. De schrift, dat niet van oordelen worden kan. Ze zien jemme dan van hem, die troch zijn Heit heilige en in een wrâld stuurt is, jou spreken godslastering, omdat er zijn had, ik ben de zoon van God. Als het werk van mijn Heit net is, dat ik doch, leeuw mij dan net. Maar als het zijn werk al is, zelfs al leeuwen je mij net, leeuw dan doch in dat werk, dat je me weten en verstaan mij, dat mijn Heit in mij is, en ik in mijn Heit. Toen bezochten ze weer, om hem op te pakken, maar hij ontkwam harren. En hij ging weer over de Jordaan, naar het plak dat Johannes in het eerst aan de meesten doopt hier, en daar bleef er. Vrij wat meesten kwamen bij hem, en zeiden, Johannes had wel geen enkel teken dien, maar wat Johannes van die man zei, wie alle keren weer. Op dat plak begonnen een hopen meesten in hem te leeuwen.